Vandaag zijn we in Rotterdam bij Van Doorn Containerports. En ik heb een afspraak met Steven. Steven is general manager hier. En hij gaat ons vandaag rondleiden. Hi Steven. Hi Martijn, Hi. Welkom bij Van Doorn Containerports. Ja, dankjewel. En we zijn nog bij het depot. Wat gaan we vandaag doen? Dat klopt, wij hebben net een heel mooi project afgerond. En ik ga je dat meer toelichten en alle locaties laten zien van ons bedrijf. Oh mooi, nou, dan ga ik graag met je mee. Heel mooi, dan Oké. ga ik je even meebrengen tot Kilian, onze projectbegeleider. Martijn, dit is Kilian, onze projectengineer. Hij gaat je meer vertellen. Oké. Hi Kilian. We kennen elkaar nu een tijdje. Hoe is eigenlijk ons contact tot stand gekomen? Zeker, ja. Onze samenwerking begon sinds vorig jaar, sinds dat wij onze eigen engineering department opgestart hebben. Sindsdien waren we eigenlijk op zoek naar een CAD-programma. En op basis van dat hebben we eigenlijk uiteindelijk SolidWorks aangeschaft voor onze engineering department. Kilian, je sprak net over SolidWorks. In het verleden spraken we over SolidWorks, Simulation en Visualize. Kan je vertellen hoe je dat hier in de praktijk gebruikt bij Van Doorn? Ja, zeker. Wij gebruiken SolidWorks Professional. Wij tekenen onze producten in. We gebruiken Visualize om deze producten beter aan de man te brengen. En we hebben een recentelijk project afgerond waar we bij de Simulation gebruikt hebben om een sterkteberekening toe te passen. Hey Kilian, je had het net over het project. Ik zie een mooie 2D-tekening zie ik hier liggen van een frame. Kun je ons meenemen hoe zo'n project gaat bij Van Doorn? De aanvraag vanuit de sales komt bij onze werkvoorbereider uit. Deze werkvoorbereider tekent de aanvraag van de klant uit. Uiteindelijk maakt hij daar een 2D-tekening van. Deze geeft hij dan uiteindelijk over aan de mensen die bij ons in de werkplaats zitten. Dus mensen in de werkplaats die zetten deze panelen op klantspecifieke wijze. En uiteindelijk wordt dit paneel via de magazijniers uiteindelijk meegegeven aan onze logistieke managers. En uiteindelijk wordt het bij de klant afgeleverd. Wij vanuit CAD-OM, kijk, we werken natuurlijk nu een tijdje samen. We hebben SolidWorks aangeboden. In hoeverre heeft SolidWorks en ook CAD-OM jou geholpen bij deze dagdagelijkse werkzaamheden? Ons voornamelijke businessdoel is eigenlijk om onze klanten eigenlijk tevreden te stellen. Daarbij kunnen we uiteindelijk met onze SolidWorks nu eigenlijk onze klanten meer informatiseren over de werkingswijze van onze artikelen. Daarnaast kunnen we ook projectmatig te werk gaan. En op basis van dat kunnen wij onze klanten beter helpen met het construeren van nieuwbouwartikelen of uiteindelijk nieuw geëngineerde onderdelen. Omdat onze engineering department eigenlijk nog een jaar bestaat en afgelopen jaar flinke ontwikkeling doorgemaakt heeft. En wij ook zien dat CAD-OM samen best wel een groeiende markt eigenlijk gaat betreden. Zien wij onze samenwerking in de toekomst graag tegemoet en samen maken we elkaar sterker. Hoi. Nou, vandaag bij Van Doorn Containerports. Een hele interessante dag. We hebben gesproken over verschillende uitdagingen en de doorgroei die zij hebben meegemaakt. Nou, ben je een maakbedrijf en ben je bezig met product- of procesontwikkeling? Neem contact met ons op en we gaan je helpen. Hoi!